Welcome Waterman. This is the month of September. Ik mijn best wil zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Welkom naar de September lezing. Oké, Waterman, daar is heel veel conflicts. Conflicts with je boss, conflicts with supervisors. Maar de beste week is de tweede week en de laatste week. Jullie vrouw overkomen situatie. This is best wel zeer positief. Dus, as we recognize, we gaan even bekijken de houses. Sommige van jullie hebben problemen met de Ramley of Boodschappenman in een corporation institution en onderzoek is nu ook geplaatst aan deze man. In je huis van je financial status, bank financial institution, iemand gaat naar de gevangenis voor iets wat ze hebben gedaan. Conflicts met deze persoon. Derde huis, onzekerheid voor je moeder. Als je moeder of je vrouw is een tweeling. Some sort of onzekerheid voor deze persoon. In de huis van de family, ik zie dat jullie getrouwde mensen houden vast aan elkaar en beschermt je family. In de huis van vriendschap, some sort of informatie komt uit over een jong stiermaker of steenbok persoon. Mensen is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. Long-term stability komt op voor werk en thuis voor jullie, dat is goed. Als je bent op zoek naar baan, ja, dat komt in. Dan zien wij vrede tussen u en je partner of tussen u en uw relatie. Some sort of a vrede met some sort of a conflict that was there. Goed nieuws komt, een nieuwe start, een nieuwe business association, een nieuwe persoon komt in je leven. Some sort of a good news over een nieuwe baan of some sort of a goed nieuws over iets wat je hebt aangevraagd. Verdriet voor een groep of buitenlandse mensen. Mensen hebben recognized wat deze groep buitenlandse mensen hebben gedaan. Je wordt succesvol daarover. In de huis van je repetitie, iemand probeert je repetitie te beschadigen. Dit kan een oogprofessional person en die heeft nou gezien dat een tweeling person, whether it is een advocaat of iemand in een oogprofessional have some sort of a fraud met data en informatie. Oké, en probeer jullie daarin te trekken. In your house, there is a new start. Multiple opportunities come up voor jullie Waterman mensen. En in the house van karma, the 12th house, there is some sort of a karmatic probleem tussen u en je partner. Oké. Nou, we gaan even kijken individual mensen. En wat gebeurt tussen u en een stiermaker of steenbok? Een onderzoek is geplaatst tegen deze ram in een corporation institution. Een onderzoek, heel veel geheim, is boven water gekomen over deze ram. Mensen recognize dat deze ram zit te liggen en bedriegen. En a corporation now have maatregels taken deze ram, oké. Dan als we bekijken de Leo, de huis van de vriendschap, een Leo en een jong stiermaker of steenbok heeft some sort of a fraud gecreëerd. Mensen is nou van op de hoogte. Die recognize dat een jong stiermaker of steenbok is hier betrokken hierbij. Een eind komt voor deze persoon. In de huis van de nekenhuis van een boodschatter. Heel veel van jullie succesvol overkomen een boodschattenvrouw. Deze boodschattenvrouw heeft heel veel conflict gecreëerd in je leven. Je wordt succesvol over deze boodschattenvrouw. Misschien is de moeder van je kennis of je moeder, maar ik zie problemen dat deze vrouw is buitengetrokken in. In het huis van de stiermensen, problemen. Conflicts met stiermensen en de stiermensen kunnen best wel some sort of a gevangenistijd. De energie van de justitie is hier tegen deze stierperson. Mensen recognize wat deze stierperson heeft gedaan.
In de 6-huis van de maagmensen, geen goede nieuws voor een maagmensen. Jullie krijgen succesvol over een maagmensen. Je krijgt long-term stability. Mensen have recognized wat een maagmensen heeft gedaan. Hier is waar de deceptiveness is. En mensen recognize dat there was some sort of an oneerlijk spelletje door mensen in authority, deceptiveness, waar data en informatie was gefalsificeerd en jullie Waterman mensen kunnen daarin bij betrokken. Of je het kan weten of je komt daarachter. In de huis van de tweeling, ik zie onzekerheid voor een tweelingvrouw. En als is je moeder of je vrouw, onzekerheid is hier voor deze persoon. Some sort of a probleem komt op voor deze persoon en daar is weer onzekerheid. In de huis van de weeskal mensen, heel veel data en informatie komt uit over een weeskal mensen. Een weeskal mensen en tweeling mensen wil ze excuses aan jou gaan aanboden, omdat mensen recognize de waarheid over een situatie. Nou, in your house is zeer positief. Some sort of a new start komt op voor je kind, u en je kind. And this is zeer positief. As you have geen kind, some sort of a new start komt op voor jullie. And multiple door van opportunity is here voor jullie. En dat is zeer positief. In de house van de family, ik zie dat u en je man of u en je vrouw proberen je family te beschermen van een situatie. Het is goed en jullie worden samen succesvol als je werkt samen hier aan. In de huis van contract, korte contract, iets wat je hebt gedaan. Problemen met de scorpion, je wordt zeer succesvol overkomen deze scorpion. Je hebt gebruikt de zware van de waarheid en dat is hoe je bent overkomen de problemen dat deze scorpion heeft gecreëerd voor jou. In de 12th house, moeilijkheid voor je partner. Some sort of a moeilijkheid voor je partner, moeilijkheid voor een visman. Als je bent in een relatie met een visman, moeilijkheden. Als je bent in een relatie, je emotie, deze persoon heeft heel veel emotie en deze persoon gaat door heel veel emotie in zijn leven, in zichzelf, oké? Dus blijf daarvan, het is niet jouw ding, is niet jouw probleem. Laat deze persoon zelf zijn karma even uitwerken. Nou, als we bekijken de eerste weken, geheim is uitgekomen over een jong stier, maak of steenbok. Ik kom op als een maakperson. En some sort of a oneerlijk spelletje wat deze persoon en zijn vrienden hebben gecreëerd. Dus als je recognize geheim, kom uit over een jong stier, maak of steenbok en zijn vrienden. Geen goede nieuws van deze mensen. Maar de conflict dat jullie hebben gekregen is nou over. Dan zien wij in de tweede week direct komt keihard op aan een stier, maak of steenbok persoon. En moeilijkheid is hier voor deze persoon. Nee, geen goede nieuws voor een maak. En mensen recognize dat in the house of the steenbok kunnen creëren heel veel deceptiveness bij frauderen, some sort of a data en informatie samen met zijn vrienden en kennis. In de derde huis, je hebt Venus, de Empress, de moeder van liefde, komt op. En geen goede nieuws voor je moeder, kennis en vrienden. Je moeder heeft gebruikt de soort van de waarheid, of je vrouw heeft gebruikt de soort van de waarheid, omdat deze vrouw heeft data en informatie gezien en laten zien dat mensen creëren conflict. De laatste week, de energie van de ster, de Waterman energy. En de energie van de ster laten zien dat there was some sort of a geheim. Dat was tegen u gewerkt, data en informatie komt uit, mensen is nou van op de hoogte. De energie van de ster is goed omdat jullie gebruiken de zwaarde van de waarheid om achter een zeer oneerlijk spelletje dat andere mensen hebben gecreëerd voor jullie. Karma is nou over en je loopt hier weg van. Moeilijkheid is hier voor een rammelie of boodschappenvrouw.
Mensen hebben nou gezien wat deze Ramli of boodschap vrouw heeft gedaan. Dus, number 66 is the energy vibration. 66 en 55. Dus 6 en 5 is the energy vibration voor jullie in deze maand. 6 en 5 is 11. 11 is duality. Heel veel dingen gebruiken samen tijdens. Dus wees voorzichtig. Geen goede nieuws voor Leo. Mensen hebben recognized dat een Leo samen met een tweeling probeert some soort van oneerlijke situatie te spelen. En jullie hebben de zwaarde van de waarheid verbruikt. Dus geen goede nieuws komt op voor een young Stiermaker of Stenbock person. Die recognize that some sort of a data is niet van deze person. En you use de zwaarde van de waarheid tegen deze person. Bring recht in een situatie. Dus het is geen goede maand voor jullie om geen beslissing te maken voor kinderen of data, informatie. Vanwege doordat ik ken een oneerlijk spelletje wat een Stiermaker of Stenbock person heeft gedaan. En you have this in de hand genomen. Dus voor jullie, het is de conflict is over, een nieuwe start. Daar brengt multiple opportunity in your world. Dus we gaan even kijken. Dus wat zien wij hier in de frequency en de energy? We hebben positief geluk, de tempel van genezing, archangel Samuel. Deze zijn 3 zeer positieve energy. Dat komt op voor jullie. En dit is zo krachtig, oké? So, niet vergeten, there is a positive alignment van energy. Good news, de 6 van staven. Goed nieuws komt in. Zeer positief nieuws, successful nieuws komt in. And this is good. The 6 van Pentacles is the 6 van staven is altijd goed. Good news, dus als je bent op zoek naar some sort of a new opportunity, it is a ja. Dan een nieuwe start komt op voor jullie. Dat is zeer positief. Werk with the temple of genezing en dat helpt jullie. Archangel Samuel komt op en is zoiets als jullie moeten liefde in je hart gaan zoeken voor een Ramli of boodschap person. Deze person heeft je some sort of oneerlijke situatie in je leven gebroken. Het is now over voor u en deze person. En je laat het even gaan, oké? Dus sommige mensen, deze mensen komen in je leven en have co-create some zeer dishonorable spelletje, oké? En ik kan je moeder zijn, ik kan je vrouw zijn. Laat het even, zoek me op voor een betere solutie. Vergeef deze persoon. Namaste.